Demi Schuring, Femke Gerritsen, Jennifer Mol, Indy Schepers en dan de local dametjes hier uit Haaksbergen, Kim Doorn, Kaya Wildenborg en Alice Doorn. Ja, daar komen de dames aan. Kijken wie is er goed weg, wie niet. Eén nametje niet zo lekker door. Kaya Wildenborg, die moet in gaan halen. Maar wie is er wel goed vertrokken? Dat is die andere dame uit Haaksbergen. Alice Doorn. In die schepen staan we daar in de tweede positie. Er komt een hele meter erachteraan. Met Jennifer Mol en Femke Gerritsen. Kim Doorn. We gaan het zien, die tweede bocht uitdraaien. Het is DVO Haaksbergen. Met daar Alice Doorn op die leidende positie. Nog steeds in die schepen staan weer vlak achteraan. En wie komt daar nog? Wie is daar meer DVO komen? Ja, daar gaat ze komen. Kaya Wildenborg. Meer Haaksbergen van voren op die derde positie. Maar we kijken weer naar voren, we kijken naar die triple. Daar gaat ze overheen komen. Oh, ze lacht nu wel. Oh, ze kijkt wel serieus nog. Want ze gaat proberen het vast te houden. Alice Doorn, laatste bochtje induikende vooruit. En dan gaat ze op haar thuisbaan winnen. In deze categorie. Dus 7 en 8 jaar. Alice Doorn kan die handen de lucht insteken. Tja, dan zit hij weer in de